Tijdens het Rosebel Community Fund Christmas Charity Event 2024 hield Ruby Chinnafat, fysiotherapeut, een presentatie over cerebrale parese, CP. Deze aandoening is de meest voorkomende lichamelijke beperking bij kinderen. CP wordt veroorzaakt door hersenletsel dat ontstaat tijdens de vroege ontwikkeling van de hersenen, meestal voor of kort na de geboorte. Dit letsel kan zich op verschillende manieren manifesteren en leidt tot blijvende problemen met beweging, spiercontrole en ook nog balans. Zoals ik al eerder zei, is cerebrale parese een hersenletsel. Het kan ontstaan zijn voor de geboorte, dus tijdens de zwangerschap, wanneer het kindje nog eigenlijk aan het groeien is in de buik. Tijdens de bevalling, bijvoorbeeld door zuurstoftekort, volgende slide. Bijvoorbeeld door zuurstoftekort of als er iets misgaat bij de bevalling of na de bevalling tot de leeftijd van 2 jaar. Als het kind bijvoorbeeld op het hoofd is gevallen of zoals sommigen van jullie kennen shaken baby syndroom, wanneer een baby heel hard wordt geschud en er dan een hersenletsel ontstaat, dan kan cerebrale parese ontstaan. Sommigen ervaren lichte beperkingen terwijl anderen intensieve zorg en ondersteuning nodig hebben, zegt Ruby Chinnafat. Cerebrale parese, CP, is een ongeneeslijke aandoening, maar met de juiste therapieën, hulpmiddelen en begeleiding kunnen kinderen met CP hun mogelijkheden optimaal benutten en een waardevol leven leiden. Kinderen met CP hebben vaak ernstige bewegingsbeperkingen doordat de hersenen die de spieren aansturen beschadigd kunnen raken. Dit kan variëren van moeite met lopen tot volledige motorische beperkingen, waarbij sommigen afhankelijk zijn van een rolstoel. In sommige gevallen draagt een afwijkende hersengrootte bij aan deze uitdagingen. Deze beperkingen roepen zorgen op over de levenskwaliteit en zelfstandigheid van de getroffen kinderen. Sinds 2018 wordt de ernst van dit probleem erkend met inspanningen gericht op het voorkomen van hersenvlamming. Dit omvat bewustwordingscampagnes en het minimaliseren van risico's, bijvoorbeeld door voorzichtigheid bij fysiek contact. Toch blijft CP een complexe uitdaging die blijvende aandacht en zorg vereist. In 2018 geprobeerd om cerebrale parese meer bekendheid te geven in Suriname. In 2018 zijn we toen gestart met eigenlijk de Surinaamse samenleving bekendmaken met wat cerebrale parese is. We hebben activiteiten georganiseerd in 2018 bij de kinderen om ze te laten sporten. In 2019 hebben we ook families bijgetrokken, broertjes en zusjes. In 2020 was het helaas COVID, dus toen hebben we online activiteiten georganiseerd, waarbij we in 2020 bijvoorbeeld ouders met elkaar hebben laten praten om te denken wat zijn de beperkingen die ze ervaren. In 2019 hebben we middels films op de televisie cerebrale parese meer bekendheid gegeven. In 2022 hebben we ook activiteiten met ouders georganiseerd. In 2023 hetzelfde ook met de kinderen, ouders en kinderen samen. En afgelopen World Cerebrale Parese Dag hebben we ons gefocust op ouders en kinderen met cerebrale parese. Deze groep ontving samen met andere instellingen een cheque van het Rosebel Community Fund.